Doe ik niks aan? Hè? Nee, nou ja, kan ik niks aan hem. Hier is eigenlijk een kip, dus dan mag ik wel even een beetje stout wezen. Ja, het ontwerk, ja. Geweldig. Maar wees naar de Action taal net? Nee. Nee, naar de Action? Ik juist er al best, hè, in Belgaard. Oh ja? Belgado. Heb je nou wat gekocht? Ja, ik had wel lampionlampjes gekocht. Dat is het eerste wat ik kocht in het winkelcentrum van Belgaard. Dat soort oude gebouwen. Is dit mooi, een oude Dit gebouw vind hier? ik- Ja. Zo. Al het wetter. Je hebt een bedel. Daar staat helemaal die mooie hoorn. Het is helemaal een weirotsje. Dit is een mooi oud pakhuis. Circusje. Prachtig, hè? Aha. Dat vind ik mooi. Hartstikke leuk dat je me zorgen naar deze nieuwe video. We zijn hier in Snits. En ik zeg in de grote postadlas dat te Germ mij Ljout is Snits het enige plak in Friesland maar op het historie. Er is een kasteeltje bij. Nou, we zijn er. Snits. Haha, we zijn op de wetter. Hey. Daar is Snits bekend om, helemaal het wetter. Zijn prachtig. Wat is het? Pipelife. Pipelife. Ah, goeie. Harkema, kom je nou uit Harkema net? Nee, kom ik steeds. Je komt uit Snits, maar hoe heet de Harkema? Hoe kan dat nou? Ja, achternaam nou. Oh, de achternaam. Oh, hoe heet de Harkema? Klopt. Ik ken wel een vrouw misschien dik Harkema, die komt ook uit Snits. Is de familie van die dan? Nou, weet ik niet. Voornaam? Sonja Harkema. Ja, dat is mijn nicht. Is dat zo? Ja. Oh, dan kan ik squallen zetten. Oh, Ja. toevallig. Ja, grappig, ja, inderdaad. Maar hoe bist de piep? Nou, we zijn eigenlijk vandaag met de ventilatie bezig, ja. Oké. Het is wel grappig, want die stuk Pipelife. Dus die had een pijpleven als toch. Ja. Klinkt wel heel raar trouwens. Nou, succes hè? Jo, dankjewel. Hey, fijne dag. Ja, hetzelfde hè? Hoi. Harkema's, ja? Vooral jouw Piet. Ja, er gebeurt je van alles hier in Snits. Al je activiteiten hier. Hè? Er worden leidingen online of piepen. Ik weet niet hoe je het zeggen willen. Hier ben je dwaande met de gevels ook wel. Dit is wat stukwerk denk ik. Denk ik mensen. Ah, goeie. Zoek je wat vregen mij meneer? Zoek je wat vregen mij meneer? Ik maak je video hier hoe Snits hier. Ja, Ik zeg, joh, ben je mooi bezig? Wat ben je eigenlijk aan het doen? Vreeg ik me al. wat ben je aan het doen? Ik vraag me wel eens af. Is dit nou een stuk werk of niet? Dit is stukwerk. Ben je nog een stuk aan door? Wij zijn stukken door. Het schijnt nog wel vakwerk te wijzen, had ik hier. Is dat ook echt zo? Is het nou echt iets wat je lang voor oefen je maat of hoe maakt het zin? Dan moet je wel even voor oefenen, ja. Want wat maakt het nou een goede stuk door? Wat had hij onder de goed onder de knibbel? Ja, weet ik niet, als de mensen de kloten tevreden zijn, hè. Dat is het belangrijkste. Dat is het belangrijkste. En wat vind je zelf zo mooi aan het werk om te stukken? Hè? Wat vind je zelf mooi aan het werk om te stukken? Nou, je hebt mooie resultaten, toch? Altijd. Nou, dat zou er ook graag goed, ja. Ja. Nou, succes hè? Ja hoor. Werk ze. Dank Hoi. Deze. Wie net de meest spraakzame stukken door, denk ik. En hier, oh, weer, hoi. Zit je omheen, de vis hier. Ik kan hem aan het denken. Ja, dit is net een loopzone, ik weet het eigenlijk net. Ik ging wel eens even een jaren hier, jongens. Nou, goeiedag. Dag. Waar zijn jullie heen? Ik denk RTL interview. RTL interview? Ja. Daar moet je heen. Ja. Oh, Dan ben ik slaap. ben ik te let? Ja. Mij is net. Vanavond op tv. Oh, best nog. Ah, goeiedag mevrouw, maak je wat vrij hier? Ja. Ik maak je een video hier in Snits. Ja. Toen zoek de meesten je fietsen, maar joh, herinner mij de fietsen. Ja. Maak je net fietsen allemaal? Nee, Nee, het is nee. hier... oh. Ja, dat is echt verboden. Je krijgt echt een bekeuring als je gesnapt wordt. Ja. Ja, met zijn flair hier om me heen. Ik denk, maak nog wel op een stoep in of zoiets, maar... Nee. Daarom loop ik ook, want ik riskeer die boete niet. Nee, wat netjes. Ja, Of gaat het meer om de boete? Of, Nou, maar ik vind het ook zelf ook vervelend. Als ik hier loop en er wordt gefietst om me heen, vind ik ook vervelend. Zeker als je met kinderen loopt. Het is gewoon een winkelgebied en hier hoor je niet te fietsen. Ja, want ze flying niet verder om je heen. Ja, klopt. Die jongelui doen dat ook altijd. Ja, Ja, van die elektrische fietsen, hè? Dat Ja. van je om jou heen. ja. Nou, je fiets net elektrisch. Ook Nee, ik heb nog een ouderwetse zwaartrappen. Ja. En waar ben je onderwijs een taak vregen, hè? Ik moet even naar de Halvoort, even een pakketje wegbrengen. Oh ja, pakket. Ja, dat is ook een product. Ja, zeker. Ja. Nou, succes. Ja, dankjewel. Ja, en bedankt voor het lopen. Ja, dankjewel. En jij succes met je Ja, video. dankjewel. Maar blijkbaar is het gewoon een loopgebied hier. En dit is een vrouw die fietst echt, ja. Dit is een vrouw die is... Oh nee, zet een Novadel. Ik zei, zet een Novadel? Ik begreep wel dat dit een wandelgebied weer.
Ja, dat zie je nog als je hier fietsen mooi of net? Of ben ik er mis mee? Maar dat weet ik niet, ik had geen idee. Ik had er net niet zien. Oh, je dacht dat je dat zien hoort met je fietsen? En daarna dan maar je rennen? Ja, maar dat zo. het heel druk is, dan doe ik het zo net. Maar ik denk, hier is nog geen kip. Dus dan maak ik het wel alleen een lidsaantje doen. Ja, zo, ja, snap ik. Maar misschien een beetje hoe ik het zei, een beetje lienig bij de regels omgaan. Ja, nee, bliksem, daar hou ik me altijd wel om. Maar ik denk, nou, hier is eigenlijk geen kip, dus dan maak ik het wel even een beetje stout wezen. Dus ik ben heel stout. Nou ja, dat is wel heel dreun, hè? Dat valt wat aan, hè? Nee. Nou ja. Hoe dat dan? Neem je dit op of zo? Ja, ik ga een YouTube-kanaal, heet de Frieske Vlogger. Oh, bliksem. Ja, en ik maak je video. Ik ren wat door de provincie heen en dan praat ik bij de meesten. Nou. Dus dan praat ik even met jou. Ja. Ja. Dat ken ik uit. Ja, dat doe je misschien wel, maar in de Frieske Vlogger op zich, op YouTube. Ja, maar die hebben wij net. Heb je geen YouTube? Oké. Vies te gevaarlijk. Wat zei je? Vies te gevaarlijk voor u. Gevaarlijk? Wat dan? Nee, Sander. Dan zit je aan heel de aan erachter, denk ik. Dan kom je er net meer aan, ben je verslaafd. Zit je van alles hier, hè? Nou, Snits is toch wel een beetje de tweede stad van Friesland, zoek ze. Alleen ja, het tweede plak is eigenlijk Drachten natuurlijk, maar ja, dat is wel net een stad. Dus ja, nou, hoe is het om hier te wijnen? Wel leuk, gezellig. Een leuk stadje dus. Wat maakt het Snits dan, nou ja, oors dan oors? Gewoon gezellige mensen om je heen en ook leuke horecaatjes in de omgeving dus. Wat is dan een leuke horecaatje hier, hè? Nou, waar ik nu werk is bij de broodjeszak bij Loof. Oh, daar werk je joh? Ja. Loof? Ja, dat is op een hoekje naast de padsfeer. Dus daar mag ik wezen voor de broodjes, het Loof. Goeie meneer, mag ik je wat vragen? Ja hoor. Ik ben even bezig om een video te maken in Snits. Ben je een snitser? Ik ben een snitser. Een echte snitser? Nee, ik ben een makkemer. Oh. En ik ben in Haas geboren. Oh, oké. Je gaat een heel zwerftocht erop zetten. Ja. Maar Haas wie het net maken, werkt net, maar Snits wel? Ja, nou dat werkte ik altijd. Dus, oh, wat doe je dan? Ik werk drukkerij. Op een drukkerij, ja. Hoe heet die drukkerij dan? Die weer van een stuk van Empatec weer dat. Ah, oké. Nou, van de sociale werkvoorziening weer dat. Ja. En wat drukt je dan? Nou, van alles. Boekjes, krantjes, kaarten. Oh ja. Nou. Ja, leuk ja. Ja, en nou met pensioen of ja, ik ben nou 68 dus met pensioen. Ja. En wat maakt het Snits nou zo leuk? Ja, ik kies er alles draaien nou. Ja. Wie normaal in maken, nou ja, hij is niet een grote supermarkt. Ja, dat is het wel. Ja, de rest, nou ja. Vroeger toen wij er waren, nou ja, ik ging een 40 hier van. Nou, hier is er wel stukken zo'n bakkers. Heeft ze het meer, nou, wel gevoerd. Ja, alle bakkers met voortgang. Ja, nou ja, dat krijg je nou die liedjes, die gingen er al groeit, dus. Ja, maar hier ga je nog een bakkers. Nou ja, wij gingen meestal naar de Lidl thuis aan. Hoe ging je naar de bakker daar? Nee, feest de Joer. Oh, de Joer? Ja. Ja, maar dan ging ze voor, hè? Je naar de bakker daar, dan ging de bakker ervoor. Nee, dat is hij. Dat kost de grote ballen €12 en bij de Lidl zei ze in je vies toch al €1. Ja, met een beetje maar liedjes dingen denken. Hè? Ja, ik snap het ja. Ja, ik snap het wel, maar ja, dan had de bakker natuurlijk niks aan. Hè? Nee, nou ja, ken ik niks aan. Hè? Alles is compact. Je kunt overal naartoe waar je wil. Ja. Maar ben je oorswend dan? Ja, Eindhoven. De hectische stad. Oh, je komt uit Eindhoven? Ja. Oké. Ja, daar gaat alles 24 uur per dag door. Hier net? Nee, hier is om 6, 7 uur is alles dicht. Dan kun je kanon afschieten en dan raak je nog niks. En wat brengt je dan vanuit Eindhoven hier in Snits? Ja, scheiding hè. Oh. Scheiding, maar je moest een... Mag het zien dan? Maar je hoort er net per se op je scheiding en hoort er net per se naar je Snits staan? Nee, ik heb eerst in Leeuwarden gewoond. Oh ja. En toen ben ik hier naar Sneek gekomen, want Leeuwarden was met die studenten allemaal, dat ging ook 24 uur per dag door. Ik denk van, daar haal ik niet meer. Nee. Op deze leeftijd. Kunnen we tenminste weer even zien wat je te keer bent hier in de winkel, Jelle? Hallo, ja. Hoi. En nog wat moois, mooi klokje hier is ook wel. Zeker, heel veel. Ja, zie je? Mooie horloges, hè? Is dat voor je bij?
Ja, verder wel. Ik moet gauw een horloge, maar dan mag ik wel meer volgers had, denk ik. Dan mag ik wel eerst meer abonnees op mijn vlog, want anders dan wordt het niks. Nee, nog niet genoeg? Nee, dan heb ik nog denk ik, een mooie ring voor de vrouw. Nou, dat wordt al wat duurder, ik wel terug. Dan valt een gouden horloge naar tasje ook wel. Ring, goeie meneer. Als je dus een zone om te rennen hier. En even zien. Wat maakt hij nou eigenlijk? Het is een loopzone, maar dan maakt hij dus laden lossen tussen zone en tolven van Mandje en Vreeds. En 1800 euro behalve koopavonden en zaterdag zo'n 10 euro. Dus dan mag je zo snel fietsen. Ja. Zat ik het nou les, maar je raakt sowieso net fietsen. Dus, oh, zie, dit is de broodjeszaak hier. Dit is de broodjeszaak, zie je? Ja, Oh, dit is hem. Hier werk je dus. Ja, hier dit werk is het. ik, ja. Dus je zit nou terrasboeten? Ja, moet ook klaargemaakt worden. En dit is mijn kameraad. Ja. Ja, je kom hier hebben we dat. Je kom hier ook wel eens bij de broodjeszaak? Nee, ik kom meestal even bij Patrick langs. Oké. Kijk even wat oor aan de broodjeszaak. Patrick, wat is Patrick dan? Dit is Patrick. Patrick is mijn beste maat. Oh, dit is hier Patrick. Ja, zei je. Ja, ja. Ja, en dan heel af en toe dan doen we weer aan uitstappen. Dan gaan we naar de autocross. Oh ja? Leuk. Ja. Waar dan? Welke autocross? Hier, bij Nylon. Hoe heet het? Oh, ja. Nylon, ja, daar zit gewoon die autocross. Hè? Oh, leuk. Ja. Wij spreken elkaar, Patrick, hè? Dan ga ik weer verder. Nog een keer. Ja, heel weg, hè? Goed zin. Waar is het voor? Ik ga een YouTube-kanaal, de Frieske Vlogger die dat. Oké. Vertel ze nog eens wat die meeste stemmen moeten? Nee, dat net. Nee, nou, maar dan moet je die zelfs nooit weer een grote partij stemmen. Wat zeg je? Nooit weer een grote partij stemmen. Wat dan? Heeft het met jongen? Ik ga niks jongen, maar... De man die u bedriegen. Nee, weet je wat bedriegen Die vreeg nog aan zijn waarom stemmen. Hugo de Jonge. Oh, die mag dus bedriegen? Ja, als toen net gevaccineerd was, dan kwamen we bij ons langs. Oh, zo? En ja, dat zei er op de televisie. Oh. En ja, er ben wel meer nieuwere dingen hier. Maar waar stem je op dan, dadelijk? Hoe liefst, hoe beter. Ik denk van het Forum voor Democratie. Oké. Ja, die is inmiddels wel weer helemaal iets worden, hè? Dus, ja, maar misschien goed. Wat met de Europese Unie. Zullen we het nog even hier vlakbij de wereld horen? Dit stukje van de wereld horen? Ik maak denk graag wat positief besjen. Maar kun je het iets positiefs nemen van de Europese Unie? Dat het aanstaan heel snel oudoen is. Ja, maar dat is net positief, toch? Dat is heel positief. Al die duvelsaanbidders binnen zijn. Oké, nou, prima. Nog een gedij. Hoi. Nou, ik zit al. Het terras zit er mooi boeten, joh. Hey. Nou, bedankt. Ja. En denk je dat er in je zitten hier op het terras, joh? Nee, als het mooi weer is dan wel, maar als het slecht weer is niet. Nee, maar waarom zit het nou boeten dan? Is het een beetje zonde dan om het uit boeten te zetten? Nee, dan kunnen ze zien dat we open zijn. Ja, het draait natuurlijk de commentaar wel om politiek, hè. Dus de verkiezingen zitten er rond te komen. Maar daar ben ik net heel volle aandacht om besteden, denk ik. Geweldig. Je kan ooit meestal zitten. Zo, prachtig. Misschien. Prachtig. Goeiedag. Mag ik je wat vragen, mevrouw? Ja, jou zeker weten. Ja, mag ik je wat vragen? Ja, mag. Best nog. Hoe gaat het met jou? Ja, wel best. Ja? Ja, wel hoor. Wat ga je daar hoor? Kijk hem even aan hoor. Ja, wees. Wat is dit? Een sigaartje? Ja. Ben je meer van de sigaren? Nee, ik ben de sigaar. Maar je bent de sigaar, Wat ben je aan het filmen? Ja, ik ben met zijn video. Waarvan? Voor Snits. En je neemt mij erbij op? Ja, tuurlijk. Oh, nee toch? Ja. Dat meen je niet. Ken je toch? Wat zei je? Internet. Ja, niet film afpakken, hè? Nee, doe maar. Hey. Nou, kom je op Snits? Ja. En wat is nou zo leuk om hier te wijzen, hier? Want ja, ik weet het. Dit is de plek, althans voor mij. Dat ik even lekker bij kom, een sigaret weer op. Kom je wat bekenden tegen. Ja. Ja. Het hart van Sneek is dit. Het hart van Sneek? Ja. Dit is nou echt het hart van Sneek? Ja, vind ik. Voor mij persoonlijk. Ja, het kloppende hart van Sneek. Nou, ik ga weer een rook op. Wat zei je? Ik ga weer een rook op tot de finale bestelling in het territorium. En zo krijgen we nooit te pakken. Waar ga je heen? Het territorium. Ik ga nog naar sigaren zoeken. Je hebt een sigaar nog? Ja. Ik ben al weer op. Hij is ook de sigaar. Hier is ook de sigaar. Hij gaat ook in rook op. Je in reek op? Ja, nou, dat weet ik niet, maar...
Wat is nog zo fijn om zo'n sigaartje? Dat kan ik niet uitleggen. Zo lekker, ik vind het heerlijk. Ik weet het niet. Nee, want, Het is een medicijn voor mij. ja, want misschien ga je wel eens van jet, maar de meesten die vapen nou, hè? Die gaan zo'n, Ja, nee, daar hou ik niet van. Nee? Nee. Het is nog gevaarlijker dan dit. Ja, hè? Ja. Er zitten smaakjes, hè? Nou, smaakjes Daar al, hou ik niet van. Nee, hè? Maar is dit een fijne smaak? Heerlijk. Moet je er een hebben? Ja, ze komt haast voor, hè? Nee, dank je, hè? Nee, wat voor smaak? Is het dan een bepaalde smaak dan? Want hij trekt ook bij die sigaren. Nee, ik kan het niet uitleggen, lieve schat. Maar heel zware check roken. En dit, dan vind ik deze lekker. En het is betaalbaar. Oh. Ik kan dit nog betalen. Ja, En daarom rook ik. Want dat ik het niet meer betalen kan, dan houdt het op. Ja. Ik hou niet van anderen te roken. Daar heb ik een hekel aan. Als je daar lang loopt, dan zie Ja? ik gelijk de waterpoort af. Oh, dan zit ik hem gelijk al. Mag aan de derde helft? Dat mag ook tussen de deur maar ook. Oh, oké, dan kijk ik eens in de derde helft. Ja, dan kijk ik er nog in. Ja, ben je er nog, hè? Dank u wel, hè? Nou, goeiedag, mevrouw. Hallo. Ik maak je een video hier in Snits. Bij Roer. Oren, jouw Snits eigenlijk. Oké. Je veegt het straatje even schoon? Ja, ik verder een vraagje even Ja? voordat de klanten er Hoe komen. ben je winkelier in Snits? Wat zeg je? Je ben je winkelier in Snits? Ja, nou, ik werk hier. Ja. Oh, je werkt hier. Nou, hoe is het dan om hier in Snits te werken? Nou, hartstikke leuk in de binnenstad. Gezellig. Ja, gezellig binnenstad? Ja, hartstikke leuk. Nou, goeie. We hebben je onderwijs net aan. We hebben je onderwijs net aan. Nee hoor. Nee. Nee? Oké, nou, best. Hoi. You can even de Nordic walken? Wat zeg je? You can even de Nordic walken? Nee, ik loop slecht. Oh, zo. Ja, dat ken ik natuurlijk. Ah, goeie jongens. We hebben je onderwijs net aan. Dat is kwallen. De squallen, oh. Wat zei het? Helaas. Helaas, wat dan? Dat was de leren dan, dat is toch belangrijk? Ja, het is wel belangrijk natuurlijk. En welke squal zit je hem dan? Dat vraag je mij. Tieneplein. Oh, Verda hier. Ja. Wat zei je? Het Verda, hier op mijn Tieneplein. Oh, het verder. En wat voor opleiding doe je hem dan? Ik vraag je mij. We zijn nou op een meeloopdij. Oh, meeloopdij. Oké. En wat voor opleiding dan? Handel en ondernemen. Handel en ondernemen. Dus je wil ondernemers worden? Ja, eigenlijk wel. Ja, en wat wordt dan ondernemen dan? Had je al een idee? Geen idee, nou. Nee, hè? Nee. Misschien een winkel of zo? Ja, maar ja, zoiets. Ja. Geen idee nog. Ik denk het, ja. Oh, dat is ook een mooi stretchje. Machine. Prachtig. Machine. Zo mooi dat je uit de bil uitjaren. De griente. Kooistra, de versspecialist. Machine zo mooi. Prachtig. Oh, dat belt me. Ja. Ah, goeie. Ja. Staat er mooi op of niet? Ja, dit zit er heel. Dit zit er prachtig mooi uit. Stretchje. Mooi stretchje. Mooi plaatsje, of niet? Ja, heel mooi plaatsje, ja. Ja. Dat doen we elke dag, zo? Elke dag. Ja, maar het betekent 6 uur. Ja. En dan hebben we er weer. En welke dat voor de klanten? Ja, super, super. Ja, ze Doe zijn nou altijd enthousiast. En goede kwaliteit is belangrijk. Ja, en je hebt een mooi Nou. speciaalzaakje. Ja. Ja. Van Bentje. Dat is ook al mooi. Je moet hem alleen binnen, hè? Ja, hè? Ja, zeker. Nou, machine. Dan ga ik weer op mijn werk, hè? Ja, zeker. Ja. Machine zo mooi. Zit er wel prachtig uit hier, hè? Ja. En dan kunnen we ook van, of niet? Nou, ja, ik doe het al, nou, hoe lang doe ik het al? 40 jaar. Ja, hè? Dus ja. Ja. En wat is nog mooi? Wat is nog mooi van Grientebollen wijzen? Ja, wat is mooi aan Grindelboer wezen? De kleur, de smaak, de kwaliteit. Alles super. Ja. Je verkeert natuurlijk wel een heel mooi product natuurlijk. Ja. Hè? Het is zoen, het is eigenlijk kan je er niks verkeerd van. Nee. Als je dit toch zeggen, dat is toch fantastisch. Op deze tijd dan is het Oeh, ja, misschien is dat reet dit ding. mooie jetmolen. Ja. November. Ja. Maar is het nou zo, want je in de supermarkt heb je natuurlijk egg green te krijgen, is eigenlijk alles wat te krijgen. Wat is nou eigenlijk het verschil tussen dat je nou naar de supermarkt gaat of naar een groenteboer? Ja, dat is kwaliteit. Kwaliteit, ik kom dan van Bolzetouw, Ja. van de supermarkt. De kortste supermarkt is dat. Ja. En mijn huid zei altijd, dat is dit. Als je even maar in de Ja, wol. ja. Dan ga je even een shotje met je bol. Ja. Zo. Dat is mijn huid. Oh ja. En die is vroeger in Bolzen begonnen, Ja. maar de handkarren. Nou, Ja. en dat, die zei altijd van kwaliteit, dat is het belangrijkste was hem mast. En hier zit ik nou al 30 jaar. Ja. Ja. Dus je zit echt in een generatie Ja. verder weer. Ja. Nou, prachtig. Hè? Ja. Ja. En ook mooi voor jezelf aan de slag. denk Ja, ik dan, zeker. hè? Ja. Dat is het fijnste nou. Ja, mooi hè. Ja. Dus dit is Elite. Ja. Dat is dus het Oh, dat ben de beste? topmerk. Ja. En dan liet ik altijd even proeven. Ja, nee, ik daar ook een keer op mijn gisteren naar de wedding. Want dan denk ik heel mijn tas in nog aan, dat ik niks word. Eentje. Ja, deze nog eens, joh. Nou. Dus lekker nou. Man. Ja, dat is... Ja.
Staat over maar de klanten, ik. Hé, met wat prullenlitten. Dat is sweet. Zo, knapperig. Dat vind je nergens, hè? Nee. Hele mooie tjerk. Oh, is de meest niet in één keer. Het zijn de wereldmeester die met de geldautomaat hier. Nou, goeie. Hoi. Hoi. Gezellig hier, Jerry. Ja, wat doe je hier al even? Wat is hier de hel hier? Pauze. Pauze? Oh, je gaat pauze. Oh, waar werk je dan? School. Wat? School lezen. School. Oh, zo. Oh, je bent aan het leren? Ja. Nederlands? Ja. Ja? Hoe gaat het? Ja, goed. Ja? Maar niet wel in Nederlands, een beetje. Sorry? Beetje Nederlands. Ja, een beetje Nederlands. En waar kom je dan vandaan? Ik kom uit Syrië. Uit Syrië. Oh, kom je allemaal uit Syrië? Ja. Oh ja, oké. Allemaal leerlingen. Oh, is het moeilijk, Nederlands? Nee, niet moeilijk. Nee? Niet veel. Nee, oh, dat gaat hartstikke goed ook, ja. Nou, mooi man. Succes, hè? Ja, bedankt. Oké, hoi. Friese vlogger. Ja, de Friese vlogger. Hoi. Nee, op YouTube. Wij hebben allemaal asperger. Nee. Oh, jij is dat? Ja. Deze jongen heeft 33 vormen van asperger. Oh, nee hoor. Zeker weten. Hoe kan dat dan? Snapchat is... Wat stond zijn snap? Steven van Dijk. Wat ben je nog doen, jongens? Zijn we pauze of zo? Ja. Hebben we het Asperger Festival vieren. Het Asperger Festival? Mooie Asperger? Weet je al wie Miss Friesland is? Miss Friesland? Deze jongen komt uit voor het Friesland basketbal. Lisette Veenstra, Miss Friesland. Oké. Wat is dat? Die vriendin of zo? Wat is? Nee, ja, was met zo'n feest. Oké, ik weet waar het is, joh. Ja, maar deze jongen, dit is de captain van het Friesland basketbalteam. Is dat zo? Ja? Ja. Zeker. Ik heb een hockeyteam ook. Maar du bent net altijd goed van basketbal. Jawel. Prachtig, wat een mooi cadet. Ah, goeie. Wat een mooi cadet, hè? Ja, een mooi cadet. Wat zei je? Ga ik verkopen? Verkopen? Ga ik niet verkopen? Nee, die is net van mij. Oh nee, die is van die buurman daar. Ja, ik denk het ja. Nou, succes hè. Oh, zit er direct al, de Wetterpoort. Nou, goeiedag. Hut aan het werk? Wat zoist? Hut aan het werk? Ja, hut aan het werk, ja. Hoe is het met jou? Nou, hartstikke best, joh. Ja? Wat Super, ken het beter. Oh, wat dan? Nee, ja, nou ja, ik viel me hier goed op mijn gemak. Ja, ik ga het draaien. Hier in Snits, hier in Snits in bijzonder? Of, Ja, zeker. Ik viel me hier echt thuis, hier bij de Waterpoort. Ja, je werkt eigenlijk onder de Waterpoort, hè? Ik werk hier onder de Waterpoort, ja. Dat is juist het wel daar, het mooiste plekje van Snits. Ja, dat is eigenlijk, ja. Ik viel me hier helemaal thuis. Ja, wat wil je nog met de dan? Nou, ik ben eventjes wat aan de oorzaging. En wij hebben deze bestrating helemaal vernieuwd hier. Ja, ik zie het, dat zit er goed Hier in. is een nieuwe wal voorkomen, die hebben wij net metseld. Die is door Tjalsma metseld. Oh ja. En wij doen straatwerk dan. Zo, ja, een mooi licht, zoek je wel. Ja, zeker. Die De waterpoort die moet wat in de schijnwerper stingen, hè? Ja, dat snap ik, ja. Ja, nou mooi. Werkt ze ook? Wat komt hier? Kom je wat blombakken of zo? Hier komt een blombak, lage beplanting. Ja. En daar komt het WBM in. Oh ja, mooi. Ja. Ik zie eens even onder de Wetterpoort staan hier. Huppakee. Oh, dat is nog hier nog niet, die draadje eromheen. Nou, goeie. Dan stik echt onder de Wetterpoort hier. Prachtig, machine. Vond je nog een leuk filmpje? Dan toen nog heen, was meisje en abonneer dan op de Friese Vlogger. En word lid. Maar als je het lid worden, dat vereist wat dingen zoals een creditcard en een andere ding. Dat is wat vervelend. Dus ik stel te zien hoe we dat al oplossen kunnen voor het dwang in. Want het zint me eigenlijk net helemaal hoe dat op dat moment gaat. Maar dat ga ik uitvinden. En iedereen natuurlijk hartstikke bedankt voor alle reacties. Hartstikke positieve reacties. En dat vind ik gewoon fantastisch. Want dat is gewoon, ja, dat houdt me ook dwaande voor zelfs. Hè? De goede reacties. Ik denk ik van meestal vind ik het leuk om naar te zien. Ik geef er maar terug. Ja. Geweldig.